Sommige objecten en verhalen zijn zo goed gedocumenteerd dat een mooi, rond verhaal overblijft. Kijk bijvoorbeeld naar de geschiedenis van de Churchill. We weten waar de tank is geweest, wie er in de tank zaten en wat er met hen is gebeurd. Bob Dare zijn getuigenis kleurt onze Jekyll. Zo komt het verleden van een object tot leven en wordt het ding meer dan alleen een imposant stuk staal. De enige echt grote gaten in dit verhaal zijn die in de tank zelf. Maar wat als deze getuigenissen er niet zijn en de achtergrond van de bemanning ontbreekt? Als alleen het object als zwijgende getuige overblijft? Wat als je eigenlijk verdwijnt in de geschiedenis? Een van de meest indrukwekkende tanks van ons museum is ontegenzeggelijk de Panzerkampfwagen 5, de Panther. Toen de Type tank in 1943 aan het front verscheen, was het een van de meest geavanceerde tanks ter wereld. Uitgerust met een 7,5 cm KWK 42 kanon. De Panther is, zoals je kunt zien, niet voor de poes. Deze grote katachtige woog zo'n 45 ton en haalde een snelheid van 45 km per uur op de weg. In de laatste jaren van de oorlog werden er zo'n 6000 Panthers geproduceerd. Onze Panther heeft een bewogen geschiedenis. De tank rolt in de zomer van 1944 van de band bij machinefabriek Niedersachsen-Hannover en in de laatste week van augustus wordt het voertuig toegewezen aan de nieuw gevormde 107e Panzerbrigade. Deze eenheid krijgt de beschikking over 36 Panthertanks. Hoewel de brigade eigenlijk elders ingezet zou worden, wordt de 107e al snel in grote haast per trein naar Venlo vervoerd, om deel te nemen aan de gevechten in Brabant in september 1944. Het grondoffensief van operatie Market Garden. Via Helmond trekken de panzers en ondersteunende troepen onder bijna constante beschietingen vanuit de lucht op naar Somme, om daar de geallieerde opmars in de corridor in de rechterflank aan te vallen. In de week daarna nemen de Panthers vrijwel non-stop deel aan de strijd in Brabant. De beschikbare Duitse troepen zijn inmiddels nog maar een bijeengeraapt clubje, bestaande uit onderdelen en restanten van verschillende eenheden van de Luftwaffe, de Waffen-SS en Heer, waaronder naast de 107e dus bijvoorbeeld ook Fallschirmjäger. Al deze eenheden worden samengebracht in Kampfgruppe Walter. Dit militaire noodverband, vernoemd naar oberst Erich Walter, slaagt er, ondanks grote verliezen in, de geallieerde opmars te vertragen, maar niet te stoppen. De bevrijding van Zuid-Nederland gaat door. De Duitsers moeten terugtrekken. Door het nijpende brandstoftekort wordt een aantal tanks van 107e door de eigen bemanning opgeblazen, zodat ze in ieder geval niet in handen van de geallieerden zouden vallen. En de Panzerbrigade was door alle hevige gevechten toch al stevig verzwakt. In de laatste week van september 1944 worden de 19 nog operationele tanks overgebracht naar het gebied rondom Overloon. Daar moeten ze verdedigingsposities innemen, om te voorkomen dat Kampfgruppe Walter ingesloten zou worden en vast zou komen te zitten ten westen van de Maas. Brückenkop-Venlo moest koste wat het kost verdedigd worden. En dan begint de strijd bij Overloon. Hoewel overal rondom het dorp mijnenvelden liggen en de Amerikanen en later Britten het zwaar te verduren krijgen, vallen ook aan Duitse zijde erg veel slachtoffers. 12 oktober 1944. Een niets ontzien Brits artilleriebombardement ploegt de Overloonse grond meter voor meter om. De infanterie rukt op en de Duitsers gooien nog 1 keer alles wat ze hebben in de strijd om de bevrijders te stoppen.
Korte tijd later wordt 222 geraakt door een antitankprojectiel. Dat beschadigt de tank zodanig dat deze niet meer kan rijden. De tank blijft achter op het slagveld. Overloon wordt in de volgende dagen bevrijd en de 107e moest zich weer terugtrekken, richting Venlo. Als de 107e Panzerbrigade begin november 1944 weer wordt opgeheven, na maar iets meer dan 2 maanden bestaan te hebben, zijn van de 36 Panthers slechts 11 tanks over. Maar wat gebeurde er met de bemanning van de Panther 222? Wie er in deze tank zaten op die druilerige oktoberdag, en wat hun uiteindelijke lot is, blijft onbekend. Volgens sommige bronnen sneuvelen de inzittenden bij het verlaten van de tank. Volgens anderen slagen zij in een vluchtpoging, maar zeker weten doen we dit niet. Panther 222 bleef in elk geval achter in Overloon en was een van de eerste stukken in de collectie van ons museum. Toen wij onze deuren in 1946 openden, wilde eigenlijk niemand iets weten van die Duitse rommel. Dat was immers afkomstig van de o zo gehate vijand. De tank herinnerde velen aan de wrede bezettingsjaren vol ontberingen. Volkomen begrijpelijk natuurlijk, maar met het verstrijken der jaren komt er steeds meer aandacht voor nuance. Duitse voertuigen zijn, vanwege de vaak geweldige techniek, erg kostbaar en populair. En er is steeds meer aandacht voor de grijstinten tussen zwart en wit. Tussen goed en fout. Immers was niet iedere Duitser een duivelse natie. Vaak hadden ze maar weinig keus. Misschien gold dat ook wel voor de bemanning van onze Panther-tank. Bijna 32.000 soldaten liggen hier begraven, op de Duitse militaire begraafplaats de IJsselstein, zo'n 14 kilometer van Overloon. Veelal jonge, dienstplichtige jongens, opgegroeid in het Derde Rijk en van jongs af aan geïndoctrineerd door het naziregime. Over sommigen zouden we een boek kunnen schrijven. Anderen liggen vrijwel vergeten in de Limburgse aarde, soms zelfs zonder naam, onbekend. Voor elk verhaal dat we kennen, is er ook een verhaal waarvan we de afloop niet weten. In de chaotische oorlogssituaties gaan soms belangrijke details verloren. Ligt de bemanning van Panther 222 misschien hier? Wie waren zij? Wat zijn hun verhalen? Wat hebben zij meegemaakt tijdens die grauwe, herfstachtige oktoberdagen 1944? Zijn er ergens nog mensen die zich deze jongens wel herinneren?